Bas, de eekhoorn. Bas, roept moeder eekhoorn, het is tijd voor de winterslaap. Nee ja, roept Bas, ik ben nog lang niet moe. Ja maar Bas, Nora de egel is ook al eten aan het zoeken. En ja hoor, daar komt Nora de egel aan. Hé Bas, zegt ze. Hé Nora, zullen we samen eten gaan zoeken? Ja, leuk, zegt Nora. Ze zoeken en zoeken. Aan het eind van de dag hebben ze genoeg eten voor de hele winter. Als Bas thuis komt, zegt hij dat hij veel eten heeft gevonden. Oké, zegt moeder eekhoorn. Dan is het nu tijd om te gaan slapen. Ze slapen en soms wordt ze even wakker. Dan eet ze op. En ze gaan weer verder met slapen. Na een hele winter slapen worden ze weer wakker. En Bas gaat meteen naar het nest van Nora. Nora is ook al wakker. En zo spelen ze nog lang en ze blijven voor altijd vriendjes. Dan gaan we nu eerst naar